Bij alles wat ik doe, denk ik aan mijn kinderen. En aan mijn kleinkinderen daar. Weten ze wel van mij? Van Suriname? De bomen, de rivieren. En ik heb vandaag twee belangrijke gasten in de studio. Het is namelijk Tessa Leusha en Denise Janna. En Tessa die is de regisseur van de nieuwe documentaire Moeder Suriname, of ook wel Mama Suriname. En Denise, zij is dus een bekende zangeres en heeft ook de voice-over hier voor de documentaire gemaakt. Welkom dames. Dankjewel. Welkom, welkom. Nou Tessa, jij bent de scriptschrijver en de regisseur van de documentaire Mama Suriname. Mm-hmm. Zou je mij in het kort kunnen vertellen waar die allemaal over gaat? Het idee voor deze film is ontstaan eigenlijk vanuit de producent, Pieter van Huisteen, een Nederlandse producent, die mij vroeg om een film over de geschiedenis van Suriname te maken. En ik zei, dat is wel een heel breed onderwerp. Ik ben een beginnend documentairemaker. Ik heb 1 eerdere documentaire gemaakt. Misschien moet je een boek van mij lezen. En dat boek heet Fancy Stilte en het gaat over mijn Surinaamse grootmoeder. Haar leven en door haar ogen zie je de ontwikkeling van Suriname, de geschiedenis van Suriname in de vorige eeuw. Een belangrijke eeuw waar Suriname zelfstandig wordt. En je maakt dat mee door haar leven, het vallen en opstaan. Haar pleziertjes, haar tegenslagen. En Pieter las dat boek en hij zei, dit lijkt me geweldig om op basis van dit boek een film te maken. En dat was het begin van het idee. We zijn toen gaan nadenken, hoe moet dat eruit zien, welke vorm. En we kwamen snel op het idee om archiefmateriaal te gebruiken. En toen de vraag natuurlijk, is er genoeg archiefmateriaal over Suriname? Ja. Dat was mijn eerste vraag. We hebben 1,5 jaar gezocht en we hebben toen ongeveer 50 uur aan beeldmateriaal gevonden. Onder andere hier in het Surinaamse Museum, die ons heel behulpzaam zijn geweest. Ik heb al die 50 uur beeldmateriaal bekeken, grondig bekeken en gedacht, let's go for it. En vervolgens kwam de uitdaging, hoe ga je dan met dat allemaal in elkaar zetten? Ja. En beeld gebruiken dat voor een ander doel is gefilmd. Veelal om te laten zien, wat komt er uit de kolonie Suriname? Beelden van kerkelijke organisaties om mensen hier te bekeren, het geloof bij te brengen. Hoe ga je dat beeld gebruiken om een levensverhaal van een vrouw te verbeelden? Dat was de uitdaging. En, dat is hem dus geworden. Dat is hem geworden. Heel belangrijk daarbij was natuurlijk, wie gaat de stem doen? Ik heb het scenario geschreven en belangrijk voor mij was om het verhaal te vertellen door de persoon zelf. Veel films worden gemaakt over Suriname. En ik vond het tijd, ik woon hier al bijna 30 jaar, om een film te maken vanuit het land zelf, waar iemand over zijn, haar in dit geval, eigen leven vertelt. Dus de voice-over was dus heel belangrijk en die heb ik gevonden in Denise Janna, die naar mijn idee de stem prachtig vertolkt en ook prachtig zang toevoegt, want ik vond Suriname is een land waar nog gezongen wordt bij gelegenheden. Onze rouwrituelen, afscheid nemen. Maar ook vreugde, dansies. Het komt allemaal in de film voor. Het is een levensverhaal, dus met ups en downs. En Denise Janna doet beide. Zang en de stem. En de voice-over. En de voice-over. Mooi. Ik moet je zeggen, ik heb de trailer een aantal keren bekeken, Denise. En de stem die klinkt gewoon geweldig. Het geeft zo een warm gevoel als je daar naar kijkt en het lijkt ook wel een stem van Suriname. En hoe is jouw bijdrage aan dit alles geweest? Hoe was je ervaring? Ik vond het geweldig. Het was op bepaalde momenten bijna emotioneel. In die zin, het ging heel diep, heel spiritueel. Weet je, dat hadden wij echt sowieso ook met elkaar. Het was alsof ik terug was in de tijd en alsof ik oma Fancy voelde. Het was ook een heel spiritueel proces, omdat je voelt zoveel. Ik zat niet alleen maar woorden en zinnen te lezen, weet je. Ik zat ook te voelen en te beleven. En alsof ik het allemaal zelf ook had meegemaakt. Ja. Of ik erbij had gestaan en had mogen kijken, weet je. Mijn grootmoeder was ook wasvrouw. Mijn oma Jo. Mijn grootmoeder had ook 9 kinderen. Mijn grootmoeder van moederskant. Weet je, dus we hadden al daardoor ook gelijk al samen een connectie. En die beelden, het Suriname van vroeger. Weet je, als kind heb ik altijd al geweten dat ik
dat ik er vroeger al was. En dat soort gevoelens kwamen nu ook extra erbij. Ik beleefde dingen als het ware opnieuw. Door wat ik hieraan mocht bijdragen. Weet je, door wat ik mocht zeggen en spreken en dat voelen, dat is heel erg belangrijk. Komen we dan even terug bij Tessa, want toen werden de films in zwart-wit opgenomen. Ja, ja. Is die dan aangepast of zo? Nou ja, dat is echt heel bijzonder. Mm-hmm. We hebben dus ervoor gekozen om de zwart-wit beelden in te kleuren. En dat is een heel bewerkelijk proces. Het gebeurt grotendeels handmatig. En ja, dat is echt uniek. Mijn oma leefde niet in een wereld zwart-wit, maar in een wereld van kleur. Suriname is ook een kleurrijk land. En je ziet dus oude archiefbeelden in kleur. En daarnaast is er ook geluid toegevoegd, want oude beelden hebben geen geluid. En dat kan bijna niemand zich voorstellen, maar je ziet een auto voorbij rijden, je hoort niets. Je ziet water, je hoort niets. En al dat geluid is in een studio gemaakt en toegevoegd aan de film. En daarnaast is er dus muziek gecomponeerd door Denise, maar ook zijn er violisten en die daarnaast ook nog echt mooie filmmuziek, ondersteunende filmmuziek hebben gemaakt. En ook Walter Muringen, ja, een bekende muzikant die samen met Denise werkt, heeft samen met Denise gezongen, maar ook muziek gemaakt voor de film. Ja. En was Denise jouw eerste keus? Want ik neem aan dat jullie eerder elkaar ontmoet hadden. Wij kennen elkaar van literaire optredens. Hè. Ik ben ook schrijfster. En Denise heeft gedichten van onder andere Trefossa op muziek gezet. En in een literair programma trad Denise op. Ik was daar ook om uit mijn eigen boeken voor te lezen. En die klik die is gebleven. En we volgden elkaar. Ik ben vaker gaan kijken als Denise optrad. En ik was gewoon heel erg blij dat zij gelijk ja wilde zeggen. Hè? We hadden nog een paar namen zo in gedachten. Maar Denise was de eerste persoon die me opkwam. Ook vanwege die spirituele laag in de film. Mijn oma was een katholieke vrouw. Maar daarnaast, zoals heel veel mensen en zeker ook Bidisma's, had ze haar eigen rituelen. Hè? Een plengoffer. Dat soort dingen. En ik wist dat Denise dat zou begrijpen, omdat ze zo verbonden is met Suriname. Maar haar vader is dominee geweest, bekende dominee, meneer Zeevuik. En ook dat, het is heel duidelijk in de film. Moeder Aarde speelt een belangrijke rol in de film als moeder van ons land. Het zit ook in de titel, Moeder Suriname. En in de film zie je ook die twee lagen die terugkomen. Hè? Het geloof, wat voor mijn grootmoeder een belangrijke steun was in haar leven. Maar daarnaast ook soms de twijfel aan dat geloof. En het teruggrijpen op in tijden van moeilijke tijden. Dat ze teruggreep op tradities die ze van huis uit had meegekregen. Mijn grootmoeder was afgestaan. Groeide als kweekje op bij een vrouw die haar in huis had genomen. Ze heeft een niet makkelijk leven gehad. Dus op bepaalde momenten heeft ze teruggegrepen naar steun. En niet alleen in de kerk, maar ook dat wat ons omringt. Ja. De natuur. Het bovennatuurlijke, het spirituele. En Denise begreep dat heel goed. Dat was een van de eerste vragen die ik haar stelde. Hoe zou je dat vinden? Heb je daar problemen ook mee om dat uit te beelden in de film? Nou ja, je beaamde dat. En sterker nog, Wanaisa, moeder aarde, hè, Mamaisa, ik bedoel, loopt door mijn leven sinds, en ook mijn muzikale leven vanaf 1993, in verschillende van mijn muziekstukken komt ze ook voorbij. Want wij zijn allemaal onderdeel van de natuur, hè, moeder aarde, zoals wij met moeder aarde omgaan. Ik bedoel, ik ben een domineesdochter, men heeft me wel eens gevraagd van, maar Denise, je vader is dominee en dan zing je over Wanaisa. Ik zeg, voor mij, de natuur is deel van het goddelijk geheel. Dus voor mij is dat, het loopt naadloos in elkaar over. En mijn vader, die vond dat ook. Weet je, ik heb het hem wel eens gevraagd en we hadden het er gewoon over. Het is Gaduna Fissi. Dat is waar. En dan komen we dan even terug bij Tessa. De documentaire Mama Sranang is al in première geweest in Nederland. In Nederland is hij op 11 november tijdens het ITFA Festival. Dat staat voor International Documentary Film Festival Amsterdam. Het grootste documentaire festival ter wereld. Is de film in première gegaan.
trok volle zalen tijdens het festival en ook daarna. Hij draait nu nog in de bioscoop, dus dat is de 8e week. Volle zalen, geweldige reacties. Mensen zijn ontroerd. Mensen zijn geïnspireerd geraakt. Mensen voelen nostalgie bij het zien van beelden. Mensen wisten niet dat Suriname er zo uitzag. We hebben natuurlijk veel Nederlandse bezoekers gehad die met nieuwe ogen naar Suriname kijken. Ik wist het ook niet. Denise wist het ook niet. Ik zelf zag beelden waarvan ik dacht, huh? Was dat zo? Ja. Maar ja, beelden liegen niet, hè? Mm. Beelden zijn de safekeepers van de geschiedenis. En dat was heel fijn om mee te maken. De film heeft een award gekregen. Special Mention Best Documentary 2023. Dat is wel een prestatie. Ja, Nederlandse documentaire. Een IFA-nominatie. Mm. Dus we zijn erg blij. En nu helemaal blij om natuurlijk de film naar huis te brengen. Ja. Hè? Op 5 januari, aanstaande vrijdag, is de première in TBL Cinema's. Mm-hmm. En vanaf 11 januari gaat de film in de reguliere vertoning. En het staat al aangekondigd op de website. Tessa, jouw film die gaat op 5 januari of overmorgen in de première in TBL. Ja. Als we eens kijkers hebben die die documentaire zullen bekijken, met welk gevoel moeten ze naar huis? Ik denk vooral ontroering, herkenning. En trots op Suriname. Het is een film die ook veel trots en eigenwaarde uitstraalt. Hè? Het gaat over een vrouw gebaseerd op het leven van mijn oma, die niet makkelijk heeft gehad, maar die ondanks alles niet bij de pakken neerzit, doorgaat. En op de achtergrond zie je eigenlijk eenzelfde soort ontwikkeling van het land. Een land dat eerst kolonie is, wordt gedomineerd door mensen uit Nederland en dan langzaam een eigen weg zoekt en steeds sterker tevoorschijn komt en de film eindigt ook bij de onafhankelijkheid, uitroepen van de onafhankelijkheid en de feest, het feest daaromheen. En ik denk dat je daar door het leven van Fancy, de film is gebaseerd op mijn oma Fancy, dat je daardoor geraakt bent, een leven met ups en downs, maar dat je ook sterker uitkomt van wat hebben we een mooi land, wat zijn het voor prachtige beelden en wat hebben we een diverse bevolking, die zijn verschillende bevolkingsgroepen. Mm-hmm. Hoewel mijn oma een Creoolse vrouw was, zie je verschillende bevolkingsgroepen voorbij komen. En de prachtige natuur ook van het land. Dat is gewoon. Ik wil niet meer te veel zeggen, maar ik ga dan hierbij afsluiten. Ja, hartelijk dank voor het komen, dames. Jullie hebben een geweldige job gedaan en ik ben zeer benieuwd om te kijken naar die documentaire van februari. Graag, dankjewel. En ik heb het gehoord van Tessa en Jenna, de zangeres en scriptschrijver en regisseur van de nieuwe documentaire Mama's Ranan. En die gaat op 5 januari, dus is overmorgen, in de première in TBL. En die gaat dus ook in de reguliere vertoning in TBL vanaf 11 januari.